Dis na de straat hoe de jaso tina langata bigi passi en we zullen a passi barricader wat ik even aan kepi voor actie sana probleem schrijf. Kepi verder. Je moet de go rustig. Je takanga kapitein Jackie dan tapu. Want de omliggende dorpen voor gebied jaso. Dus toevallig die man te misle fap samen komt sa. Maar dan is het ook boy passi barricader mi no mamsa. Pemi stop mi takanga de man tak we sana probleem met passi barricader. De man legt me een en ander uit zijn situatie. En voor mij zei dat ik de man groot gelijk ja. Voor een reden zou de tijd met mijn capaciteit. Want je kan tekenen een contract voor een jaar naar een land. Omtrent de man zei ook hoe doe in een gebied en zo. Dat binnen 3 weken dat een contract hebben. Want if je tekent een contract voor een jaar, dat je kan niemand takina. Omen sani de boyo do, go make omen paiman, trama tek doze, trama pokleina, bushi da PPI de in paiman da 3 wiki, da a contract hebroko. Dat want aki sen mi go Taiwan te amineki, en dat no mag. Dus dat na reden mek den boy tapa passi. En mi lek wan kapten voor a gebied. Mi no kan tak mi taki tak me keuren goed, da bijna no tak boom. Maar enerzijds den boy komt voor de rechten op. Want je kan doen zoals aan nooit, aan kan. Vanuit traditioneel gezag, contact met je naar Gralanti voor apistordisi? De contacten dat u de bezig, die misschien voorbijganger, toevallig mi komt aan situatie, daar contact met elkaar, maar telek no of een koota die oplossen voor een probleem, want als maar die deze contact daarbij, minister Amoxi. Dat voor mij, wens me nog een score, maar ik denk dat ik een score bang want die dan zat ik minister Amoxi nego over Udu. Na justitie en politie. Maar deze contact minister Amoxi no. En via minister Amoxi, dat de man otaki pe een oplossing zakon. Dat minosafa kan de ineens een gong etron Udu. Dus ik kan tak oplossing ook. Want hoe de beperking na gebied no ala de pikin voor een omliggende dorp ja so sam bijanga examen no mango score door een situatie ja en me no man blame de man santa papasi want na voor de rechter kom op asani voor a situatie voor 3 weken 1 jaar controle 3 weken ano kan nooit ano kan me Gralanti be hoor pas in sita 1 jaar contract bek ba dat de betak boys u stop daar be wan trasani maar binnen 3 weken stop sa de mam du sa de onyang de vrouw ngapching ano kan nooit. Ano kan. En no sanema van odu na pres dia van odu anga PIG de tumande de masape de bon e falai na busi. Dus na den tapeng. VP no sap next. Dus da de wakti no tak mek pres of PIG kontak anga ding. Dan pasa apa opo. Maar net kapita kon sani hoe je is koutu jasa nga bigigong dat na oplossing dat aan oplossing. Dat aan no oplossen maar voor de goede gang van zaken, orde, dat altijd koutu moest erbij ja. En de konden no val no allemaal lastig of val allemaal aan, wanneer daarbij boe samenwerking, de politie is onze beste kameraad nog steeds en hoe loopt voor de man daar die dat orde en rust schrijft de. Dus dat is wat de politie betreft helemaal geen probleem. De gedrag deze refie na fasie lek famus de hoe refie de masang tapa passie en gedrag hoe refie na fasie lek famu de zijn we nog steeds de beste kameraad. Oké. Wat boskopo de vanuit Kepi? Kom ik Gralanti? Mijn boskopo lek kapte voor een gebied. Gralanti moest draaien. De noemen dusani voor giden boyogining. Want if je rokotapu binnen no time bam. Sayodu. Ti deta mara ifa mango agodua ugre agodua kwai na yugama aanleiding dati. En maar wina be was slechte nangba. Peden boye verander ko in a vroegere libi baka kon pak sani bon aan baka lek famus de. Mek de drayanu paraboto. Ane go bu schrefi. For ralanga sansa den duja so omtrent a workof den boy in abusi. De no chae mooi sef ya no bon. De no bon schreef na de schreef is suku den probleem. A de schreef is suku den probleem. Ni kere apfeng, sara maka apfeng. Ala district abia sani sang a district kwa fesi. Maar wina na udu anga go utu.
Maar luko pe os na petak ja. Luko yang kuda bigi wagia. Na transport, de transport olie gwa bakajari gi go to bedrijf. Maar sang akabite fen va go to. Next. De cha vergift. Tapa box shit passe jij van wagi dat kantel one day. Binnen een straat voor 10 kilometer. Alles maar je de. De man voor kudo. Mek de mek moet je tak de asfaltera passe mek de sans de long tap grat dangwe go chara vergif go giden draibaka. Manga asansi a box shit kadoja. No naf udo tapu. Want kon jou tapu tot a vergif sai transport over a passie. Ole gezakdrager voor akabidja o stopping aan ogo de romoro. Te worden de na uwa de ma Canada o libif de vrij. Dank u. Ja man, thank you. Ja. Wolo go even futak nanga wafding edema voor vereniging. Sumam nga sumam kantaki. Wetang nanga Rudy Paulus, meer bekend als Blad. Mina uduma fu Achoni en Fayesia directeur ja. Da directeur ja no fu Marwina. Ano fu Mongo, na fu Hisana. Serana aba probleem. Ma ukisa takwe konja, ade brada fu ja, we teku an presino. Ano nanga geweld, san sa uduja na fu weka aandak fu am minister. Omdat asan konso dat we worko illegaal. Buru if mina op ID card na kon, dat betekent met ta illegaal. We if actie mi met tanun, met die dat met tan boven Suriname. Pref boven Suriname poki grong. Soort nummer pa adres, mina adres. Ja? Dat we actie lanti taki meku legal. Giwa adres. Potwa na grong mi. De ni kerman ap alisi, unu ap udu. Giwa rento meku worko udu. If ino mek mi taina illegaliteit mo mek mi legal. Ugo AFP, wang AFP taki, dat luko unoloba ne ook toe illegaliteit. Want u allemaal abiwang ID card voor Suriname. Dus waar Suriname team. Ja? Uno kiezen voor taal binnenland. Na feti straf ting voor het man. De biggest maar voor mek moeite voor ugo kibri. Tida ko opo taki kan doranga wagi. Ano wanu doang go tanape. Die weet maar straf voor de biggest maar voor de ugo pot dape. Dus une suku tranga anu alanti. Taki uan tang zonder papieren lappen. Met de lokale illegale werkers maar wat. If je accepteert, dan je waardeert dat met tang illegaal naar binnen accepteren. Ook dat die mimjan zo toe. De biggest maar dat die pe worko, dat pe je nyang. Je begrijpt? Maar als je een pool met een illegaliteit, dan je meka moet dat gimi. Dat je gimi aan hem te komen nyang, voor de leki ba. Dat je dat bro luki papieren ja. Je moet uit dat illegaliteit. We accepteren. We accepteren die ook dat je asansa de man doen nu. U keuring helemaal af. U gwa VP, dat betekent u gwa lanti. Dus u nou tak u gwa Ronnie Bronswijk, u gwa VP, u gwa lanti, u gwa naar regering, want de mij forum aan regering. Ja? U actie de man dat hier. Wat denk je dat bereid doe gwa VP? April. Oké. Van jaar disi? Van jaar disi. Oké. U takanga de man, dat lukt na zo de mij juwaning, illegaliteit werkers, u nou lo ben. Ja, maar dat ook heren, we mek moeite. Aman mek moeite. 24 april. Van Munja, amak di wan briefie. Dat heren, wat udu ina buzi, udak ja. Amatak uregister de mafunu, udu de aantal bloks aan wabi. Udu dati. Dat betekent wat, moto ina nesa de mai giwi. So, doe dati, amak di wan schriftelijke toestemming. Via, kom ik, sorry van mij, via AFP, minister, gomita, orga, samus. Check our kogilan, dat na SBB. Soort minister abede? Minister die da Forswijk, gomit GBB. Ja, gomit SBB. Ja, de magi was schriftelijke toestemming. Dat bij de 24 april 2022.